Ingezet. Ja? Schau ihn nicht lang an, hör ihn vor. En ik dacht, Rembrandt, dat is toch waar eigenlijk alles die is. Dat is toch die grote zaal waar altijd de gewone pas. Misschien hebben ze daar een klein zaaltje. Sjoerd de Vries is de belangrijkste nog ziekheljende kunstenaar van Friesland, vindt kunstcriticus Suze van den Berg. Ze speurt al jaren naar onbekend en waarrijke werk van de schilder en plus het zijn vrij eigenaardige biografie uit. Ik kom mijn werk brengen, terug naar huis eigenlijk, bij de bruikleengever. We hebben een tekening van Sjoerd hier aangetroffen, prachtig ding. Hebben we aangevraagd voor de tentoonstelling. Maar hij was in hele slechte staat, dus we hebben hem opnieuw laten inlijsten. Paspartoutje erom, mooie lijst erbij. En ik laat het even zien aan de bruikleengever. Ja, hoop dat hij het mooi vindt. Ik zit in de trein van 4 uur als het goed is. Maar ik heb geleerd, 's morgens betekent in de periode dat het nog donker is, mijn werk in het donker. Ja, dan doemt het langzaam op en dan zie ik wat er fout aan is en wat er goed aan is. Kan je dat voorstellen? Ja. Nou, dat is een soort techniek worden. En derde mei moet ze betijd werden. Hè? En derde mei moet ze betijd werden. Ja, maar dan, ik ben wekker en dan wolker ik uit omdat mijn longen daar opvregen. Ik kan het wel zeggen, maar als je rek uit de longen hebt, dan wil je net prettig wekker maken. Dan wil je eruit. Ja? Nou, je eruit bent, dan ben je eruit, ja. Het donkere boven de horizon is geen bewolking, maar stof. Dan moet je zien hoe breed de strook dat nou is, ja. En die rent gewoon terug, ja. De meesten weten niet dat dat stof is. Nee. Dat wist het ik net. Nee. Angst aan jaren. Maar ik denk dat dat de nabijste bedreiging is van alle waarschuwingen over het klimaat. Weet je? Want dat hoeft net zo volle dikker te worden. Want het betekent dat de mensen gewoon aan de longziektes uitsterven, ja? Van Mikhail Glinka gespeeld door cellist Dimitri Versman en pianiste Mila Paslavskaya. Je luistert naar Voor de Dag met Bijtske de Jong. Hallo. Sorry. Kun je wat ruimte maken? Ja. Kopje voor je bedacht. Oh, aardig. U had hem gewoon los aan de muur geprikt, hè? Ja, hè? Ja. Kijk, Maar dat zo klinkt heeft- verwijtend. Nee, helemaal niet. Zo heeft Sjoerd het zelf ook. Met tekeningen althans. Ja, zo had ik hem ook gevonden bij hem. Ja. Jeetje.
Hij heeft als jonge kunstenaar heel veel schetsen gemaakt in schetsboeken. Maar zijn eerste echte grote zelfstandige zelfportret is dit. En hij heeft ook de hoed vast van Pake Teunis. Dat is zijn opa. Hoed die hij vroeger ook veel gedragen heeft. En dat is ook eigenlijk dus ook een soort voorbode van de kunstenaar zoals we hem nu ook kennen. Hè? De man met de hoed. Ja, het is hier wat donker. Oh, die lamp vond ik ook zo goed. Oh, en die spiegel met al die dingetjes. Ja, mooi allemaal. Hè. Ja, joh. Wat geweldig. Executie van David. Oh, een grote collectie van Kampen, hè? Ja, van Kampen heb ik heel veel. Je hebt mijn dia, hè? Ja, klopt. Met een cd. Heel blij. Maar ik had hem hier hangen en nou staat het. En onder mij. Ik wist niet dat ik zoiets bijzonders in had. Mag ik hem ingelijst houden? Ja, absoluut. Ja, dat is onze dank aan u. Ja. Ik kwam een keer op bezoek bij hem. Achter Tulpenburg had hij een klein huisje. En zijn atelier. En toen hing aan de binnenkant van de kamerdeur dit portret opgeprikt. En ik herinner me het allemaal niet precies meer, maar waarschijnlijk heb ik voorgesteld of ik het voor een paar flesjes bier kon kopen. En je ziet, het is gelukt. Ja, als het werk ben nou zo'n beetje echt bezig ben met het nou ongeveer zijn heegtepunt halen. Hè? Want in de rest van de dag dan daalt het bij mij alleen nog maar. Dus je moet gewoon bij de zonsopgang worden, dat weet je net. Dit is mooi. Pagina met allemaal jeugdfoto's. Links een foto van de jonge Aaltje. Een van zijn favorieten. Om hem te herinneren aan zijn humble beginnings, zeggen ze dan in het Engels. Hoe heet dat in het Nederlands? Een eenvoudige afkomst. Ja. Maar Sjoerd komt van een familie van modderschippers. En hij was het eerste kind van het gezin dat aan wal werd geboren. Even kijken. Maar ja, deze is wel heel bijzonder, ja. Ik ben heel blij mee. Je ziet advertenties, affiche, uitnodigingskaart, noem maar op. Ja, en het is gewoon heel mooi omdat hij precies is gemaakt tussen zeg maar, de voorouderportretten, dus Pake en Beppe van beide kanten. En het hele bekende portret van zijn ouders, wat iedereen natuurlijk kent. Zit in de collectie van het Fries Museum. Mooi ding. En dat zit er precies tussenin. En het was echt een ontdekking, omdat het ook de eerste keer was dat ik zo'n volwassen zelfportret eigenlijk van hem vond uit de jaren 50. Het heeft verder geen strekking, maar sommige dingen wil ik er net meer missen. Zo'n stuk kranten, vind ik mooi. Dat vind ik zo mooi. Dat is een Van Althuis. Ja. Dat ik altijd bij me hebben. Jensje van de Sloot ben ik altijd bij me hebben. Maar hij jou enig invloed op hoe die biografie van jou eruit komt te zien? Huh? Nou ja. Nee, net zozeer dit keer. Ja, ik ben wel op een hechte. Maar soms denk ik ben net genau op een hechte en dan word ik grimmittig. Ze heeft nogal wat, omdat er zo volle werk in die periode is. Komt die depressie nogal aan de orde. Hè? Die is heel lang geweest. Ja. En in feite ben ik er echt nooit verlost van raken. Nee. Die ben heel bepalend voor alles. Voor de inhoudelijkheid van de dingen. Hè? Maar ze kennen er niet omheen, weet je wel. Dus, nee, want als dat ik depressief werd, zo, van alle soorten meter. Want die musea in Friesland, ongelooflijke jarmoorden. Zelfs vorig jaar in het Fries Museum
de griezen komen door de grauw in hun jarmoedig weer omtasten. Hoe bedoel je dat? Nou, ja, gewoon jarmoedig, ja. Volle pracht en praal, maar steeds in een grabbelton. Het rotzooi in zit. Zo moest het maar zien. Maar zo serieus is ik de kunst zeg, hoe moet ik dat zeggen? Dat is zo serieus als die klank geweest, hoor. Zo serieus viel ik het leven, ja? In die opvatting. En dat is een opvatting die eigenlijk het begin van de vorige eeuw aan het uitsterven raakt. Dat is stom. Oh, dat is ook leuk. Dit is een ziekenhuistekening en ik weet nu ook waar die zit. Die zit bij een privéverzamelaar in Leeuwarden. Ja. Maar dit soort foto's maakte hij dan van zijn eigen werk. Wat heel bijzonder is, vind ik, dat iemand met zijn achtergrond zichzelf zo heeft gecreëerd. Hij heeft kennis genomen van de klassieken. Hij heeft daar een eigen vertaling van gemaakt. Op een gegeven moment ook een eigen interpretatie aangegeven. Hij heeft zoveel dingen ook vanuit een intuïtie gedaan. En het is ook met hem heel lastig om te praten over zijn werk. Omdat hij eigenlijk elke taal die je ervoor vindt, is voor hem al snel als oude hoerisme. Weet je? Want de beelden moeten voor zichzelf spreken. Dat vindt hij heel erg. En hij is echt bezig met dat maken en hij is heel erg gericht op het tonen. Dus ook nu met die tentoonstelling, het is allemaal heel spannend voor hem. Want ja, dan gaat het werk weer de wereld in, zeg maar. Het zijn grote momenten in een kunstenaarsleven en in zijn leven helemaal. Maar ja. Dus hij de man. Toen ik maakte hier, dacht ik, ja, zo, de kerst het. Ja? Ja, dat is altijd. En dat effect kwam ik bij iedereen zijn oren. Ik behoorde hem hemzelf. Hè? Nee, ja, omdat hij zien kon dat ze doen. Ja, natuurlijk. Maar die hong gewoon in de kamer. En dat iedereen jette daarover. En die wou dat zien. Want die zei met een bekende mensen in de huis. Zo. Dat ben ze. Ja. En eigenlijk de enige tekening dat ik net in krust heb. De 10 stond er. Ja. Ik dacht, er moest net meer aankomen, zo. Het is een geschenk van de lieve Heer. Prachtig whisky, man. Zo, ik weer dyslexisch, dus leren weer niks. Maar ik weer wel. Ik voelde me wel de intelligentste van de klas. Dat mag ik wel even. Dan hoeft het nog net zo te wezen. Huh? Dan hoeft het nog net zo te wezen. Nee, want die was al. Okay. Ja, dat ik elk vanmiddag waar ik kwam. Ja. In mijn jonge jaren, week nummer 1 zo'n beetje. Dus dat gevoel, ja, dat heb ik echt mijn leven. Ja. Het gevoel om nummer 1 te wezen. Te moeten wezen. Dat is opdracht. Ja. Ja, want die. Hè? Een goddelijke opdracht. Ja, ik heb dat kunstgevoel altijd.
beetje in die ivoren toren zelfveld zetten. Ja? Dit landschap weet ik toch heel grutskop, hè? En toen leefde ik al in de leer van Mondriaan. Het enige wat me nou... ik denk, godverdomme, ik hoor het nou maar een keer. Dan zoek die lucht even uit die baltjes, Harry, want dat is natuurlijk flauwekul. Nou ben ik hier dus chin. Maar ik waardeer het wel als jeugdtekening. Maar wat is er dan op chin? Nou, dat had te structurele baltjes binnen. Want zo is het net. Nee, ik heb nooit strijd gehad om bohemien te worden. Nee. Ik heb het idee, ik wil gewoon dat hij er wel begrip voor heeft. Hij had niet zijn leven naar mij maken, dat ik echt voor vol aan het jongen worden, ja? Ja. Toen ik nog een jongetje weer in feite. En dat heeft hem wel geruststeld, ja. Wat trok hij in dat werk? Zeg maar? Mij persoonlijk bedoel je? Ja. Het is voor mij heel erg de mix tussen schoonheid en ja, een soort schurende schoonheid is het. Weet je, het is heel mooi en het is heel vrij en heel esthetisch en heel afgewogen en uitgebalanceerd. Maar het is ook scherp en het heeft ook iets ontoegankelijks zo af en toe en iets rauws. Ja. Zie dit. Dit is mooier dan tekenfilm. Met tekenfilm kan je alles mee, hè? Maar dit is mooier om te zien. Omdat het helemaal op expressie gebaseerd is, hè? Dus net op commercie, maar op expressie. Zie je, bent dan slucht op zoiets. Dat wil ik zelf maken, hè? Maar ja, dat mij nog een keer net. De biografie die hiet ik... Heimwee naar de toekomst. Ja. Ja. Wat betekent dat? Niks. Net meer dan het jet. Dat wie zeker zijn schuld. Zeker dolle. In een interview begon je om mijn heimwee. Ik zei, heimwee? Ik heb hoogstens heimwee naar de toekomst. En dat is... Toen ik het zelf omleid, dacht ik, godverdomme, dat is wat, vriend. Dat is zeker weer een bekwame man, hè. Die heeft ook niet gekend natuurlijk. Hij was kunstrecensent bij de Ljouwte Kranten. Ja, maar hij weer van superniveau. Ja, die man had buitengewoon om mij skreun. Hij zegt jouw werk. Hij zegt het helemaal. Zo helder als ik zelf zeg. Binnen dat er een soort? Hè? Binnen dat er een soort? Niet het echt... Nee, dat is zo super zeldzaam. Ja. Ik ben in mijn leven, ja, zo weinig personen zien kwamen, ja, die uit de oorsprong van zichzelf gewoon modern kunstenaar worden. Ik onder de kunstenaars. En dat zijn dan ik altijd uitblinkers. Dat ben ze nog. Maar wat is dan een moderne kunstenaar in jouw optiek? Hè? Een moderne kunstenaar? Ja, is iemand die wat in een glazen boot zucht, hè. Ik heb in mijn jongetje er aardig bewust van geweest. Ja, dat ik toch behoorlijk paranormaal weer. En hoe kan dat in jouw werk dan tevoorschijn? Kerst het gewoon zelf. Kerst het gewoon zelf. Kerst het gewoon zelf. Dat is een mooi portret. Ja. Ja. Dat is vet, zoek. Wie, wat? Dat portret. Is in de chaos van het Fries Museum ergens inpakt, werd het net weten.
dat zo op een tentoonstelling... Ja, natuurlijk wordt het beste portret uit die opdrachtenserie Schoenburg. Dat ken het, dit er net. Maar is het een kwestie van onderwaardering dan? Of Wat? Hoe viel je dat? Nee, dat viel ik gewoon als structurele puinhoop waar de hele wereld aan leidt. Wat dit portret hoe kwam, hoe komt zoveel dingen van allerlei soorten? Ja? Ja, want ik ben een geboren portretschilder. Dat is het enige wat ik nooit aan twijfel heb. Net dat ik het koer, daar twijfel ik totaal aan. Maar dat ik dat, ja, Imi hier, ja, dat is op wie een legere schaal als natuurlijk als een... Denk dat won je. Portret. Ja, dat wilde ik Imi, dat kon ik begrijpen. Ik kon een oor begrijpen. Voldoende om een geboren portretschilder te zijn. Die hebben al die plakken met die winnen het. Ja, hier heeft hij dan niet gewoond, maar hier is hij kort verbleven. Muntflat, ja, dat is natuurlijk, het is maar 1 mapje, maar daar heb ik veel meer van. Het zit weer in een aparte doos. Dat is natuurlijk waar hij nog steeds zit, dus ja. Nieuwburen, Hudson. Ja, het komt allemaal voorbij. Noordvlietstraat, Schoolstraat, ja. Ik heb een ernstige vorm van straatdwang. Wat? Ik heb een pittige vorm van straatdwang. Straatdwang. Is dat een beschreeuwende ziekte? Ja, Ja? al bij de Grieken. Ja? Ja, uit die straatdwang, ja, kwam de meeste gestoordheid voor. En ik ben er nooit in remd. Dus ik heb dat helemaal in den wilde uitleefd. En daar houdt dit betrekking mee, ja? Hier in die straatwang is hier over, want ik zeg het wel. Je ging er nog boven. Ja, Ja, nou wat ja ik zeg het. Hoe dan hebben we heen? Als ik het zeg, hoe ik het net met hen. Ja, ik ga eerlijk maar wat zeggen. Die flessen die wien doet je van het dranko af. Ja, nee. Toen was er wel een vrouw die me hebben en mij onder haar hoede nam en dat ik die fles toe maken. Ja, ik weet wel wat drank is, ja. Ja, ik ben blij dat ik dat niet meer hoef. En ik kreeg, in relaties kreeg ik altijd weer hetzelfde probleem, ja. Dan ben je volgens de opinie zo'n goede kunstenaar. Hebben er met vrouwen niet gevoelig voor. Hè? En dat is het dan Jermoed-zaaierij weer bij die man. Ik heb het aan de Chinese kunstgeschiedenis te danken dat mij een Mesk en Riet suggestie mee te komen. Je bedoelt dat Aziatische versiering mij. Dus toen ik in die ongelukkige periode kwam, dit lied van verdriet, kon ik het op zijn abstract brengen. Want dat lied van verdriet, dat ging over depressie. Ja. Ziekte van het uitgerukte hart. Dit is het lied van verdriet. Ja. En die depressie, die verdronken je? Of hoe? Ja, ik laat me alle dagen van. Daarheen, daaruit.
die depressies, die heb ik mezelf nooit als schuldige voor aanwezen. Ja, wezen. Het komt altijd van buiten, van wat anders. En als verantwoordelijkheid hier voor een oor, hè, wat in mijn hele leven badden met Ben en vrouwen. Ja, achteraf heb ik bij mezelf vastgesteld, daar was ik ziek van, Sjoerd. Van verantwoordelijkheid. Ja, voor een oor. Dat koek ik net aan. Want al die keren dat ik dus net zo verantwoordelijk voor die oren weer, dan weet ik altijd laai in de relatie. Ja, ja. Dat de verantwoordelijkheid er weer stond. Daar waar ik bang van ben, weet je, schrompelen in elkaar. En dan kan je wel stoer doorheen stappen, maar ja. Zo werkt het in de kunst net. Ik zeg het even plat, even aan zijn kont kleven, zeg maar. Iedereen, oh, Sjoerd de Vries, dat is burgemeestersoren, drank, depressie. En dat klopt allemaal, hoor. Maar tot op zekere hoogte. En het heeft ook eigenlijk altijd wat te veel gewicht gekregen. Dus ja, drank, ja, depressie, maar ook doorzettingsvermogen en altijd weer dat kunstenaarschap wat sterker is dan wat dan ook. Het is sterker dan liefdesverdriet en het is sterker dan drankzucht. En het is eigenlijk sterker dan... nou, het is gewoon het sterkste. Het is eigenlijk waar het bij hem om gaat. De gevoeligheid voor die inschenking, dat is een soort schrikbewind, ja. Maar ik accepteer ze nou cool. Ja? Ik denk één ding, het is geen heel. Kijk, als je met hem zei. Nee, maar het is weer. Ik denk, nou ja, als ik blijf gewoon volhouden, dan heb ik in mij niet zegt hoe depressief ik ben. Snap? Lieve zuster, zusje, ja. Ik zie me net een periode nog gelukzalig niks doen. Bekijk het maar. En dan ben ik zo aan het hè. Ben je aan het Dus ik ben grootste lulkes. Dat ik als oude man nog in dezelfde puberschun staan als mijn hele leven. Waar ben je, Lilko? Dat ik nog steeds dat het uiterste inspannen moet om wat geld op tafel te krijgen. Dat vind ik zo onwaardig. Want geld en kunst, dat is aan geen enkele wijze met elkaar te ruimen. Want ik ben echt bekend, hè, als ik de meesten om me heen geloof. Hè. Ja. En dat ze daar met die eens aan wilden aan verbinden, dat is zo vernederend. Hoe bedoel je? Nou ja, ze denken altijd, die zitten warmpjes bij. Hè? Ja, dat vind ik... Kijk, soms haast net opbrengen om in fatsoen te houden. Maar ja.